Vooral je jongens en famkes, wat mooi dat je hem nou weer gaan naar lekker eten maar rijden. En wij zijn joet in Sijsberen. Op de klaai. En dan maar hier met even zien. Wat een glazen kosten het in nette leeuwen. En je kweken ze komkommers. En daar ging joet iets met lang. Hier is het. Jeroen Hartman, die mag hij. We gaan om komkommers joet. Nou, je grunt je nog hier. Just. Ah, ik zoek kantoren, dat zal er vast zijn. Oh. Jeroen Hartman. Morgen. En hier een afspraak, hè? Ja, dat kennen we. Hoe ziet Jeroen komkommers? We hebben hele mooie komkommers. Ja? Right. Nou, Jeroen. Ja. Je bent je manmachtig, is dit een complete directie? Wat is dit? Oh, de toekomstige directie. We hebben wat oorlezen voor het werk. Oké. 2 keer in de week en dan maar weer het spel even doornemen. Dat ze wat goed groeien en dat ze direct op die doorkomen. Ja, ik wil graag even weten of ik ken je? Je kan alles weten. Nou. Geen probleem. Op naar de kast. Jeroen, jongen, hoe groot is die jongen netje? Nou, dat hier een beetje stenen. Oorlwerkje. Komkommers en de komkommers. Hoe groot is die? Nou, in dit kastje hebben we juist in, dat is ongeveer 3 tot 4 voetbalvelden. Het hele bedrijf in Sijsberen. Nou, dat is ongeveer 50 voetbalvelden. 50. Maar dat is alleen nog in Sijsberen. We hebben nog bedrijven in Gesterberen. We hebben nog bedrijven in Spanje, in Drenthe. Dus ja, al met al hebben we heel wat voetbalvelden komkommer, maar niet alle gewone producten, hè? Maar we hebben ook komkommers. Ja, komkommers en hier in Sijsberen heb ik nog paprika's, aubergines, pepers, van alles. Oké. Mooi elkaar en ja, liet ze 10, 20 verschillende producten. Maar ik zelfs wel even komkommers oogsten. Nou, rijdt de hingen er genoeg, dus ik zou zeggen, begin maar eens even die gang. Zeg maar eens. Oogsten maar dat spel. Ja, mooie behinderen in. Zoek ik net van. Nou, nu verder. Ja. Right, zeg. Zoek ik net van. Dan zie je mijn webje er. Hier hebben we erin, Even zien. Right, zeg. Ja. Zoek ik net van. Ja, pannenkoek. Mag ik dan helemaal geen komkommer snijden? Ja, wist wel. Maar net zonder een goed advies. En daar hebben we onze komkommer-expert voor. De komkommer. En dat ben ik, Rijtse Spanninga. Jan van der Zee. Jan van der Zee, onze komkommer-expert. Jan, nou daar ben je genoeg, joh. Ja, je hang ik er al. Hè? Hoeveel komkommers telen je hebt hier? Nou, we hopen dat hier weer een 30 miljoen oogsten. 30 miljoen komkommers, ongelooflijk. Waar komt die komkommer eigenlijk bij? Nou, Wat is dit voor plan? De komkommer die komt oorspronkelijk uit Zuid-Amerika. Columbus die had de mine om, dus het is wat een subtropisch gewas. Oké. En daarvoor gedijt het best bij zo'n 20 graden en 84% vocht. Daarom is het zo lekker vochtig. Ja, natuurlijk. Ik ken de jaskanaals wel uit. Ja. Maar nou, hoe oud is nou zo'n komkommer dan? Want die is nog net helemaal klaar als dat vergelijkt is met deze. Nou, die is helemaal klaar. Dit is klaar? Dit zoek ik wel doen. Dat is hoe sport man. Ja. maar dit is een woord in dit? Ja, in december de uitgroei van zandblomken. Ja. Nou dit, dat kan in zo'n 8 dagen gebeuren. Dus in zo'n 8 dagen. Is hij klaar. En dat heeft dus maar temperatuur erbij, maar vocht En licht. en licht. En licht. En dat hebben we in Sijsberen, genoeg gelacht. We hebben ook licht. Oké. Nou ja, jongen, ben ik biologisch? We zijn net helemaal biologisch, maar wel 4 heen. We gebruiken haast geen vergif. We hebben gebruiken beestjes. Beestjes? Ja, beestjes. Wat voor beestjes dan? Nou, er zit spint in de plant, die zullen de plant opfretten. Ja? En dan zetten wij Zit ze hierin? zulke soort beestjes zetten wij in het gewas uit. En die fretten de andere beestjes op. En als er een evenwicht is, dan hoeven wij net te spuiten. Dan goeie en hel je er nou aan. Ja, en dat is hem. Dit is hem. Aha. Hier bij jou? Ja, ja. Hier heb ik ook een oog hoor. Jan, bedankt. Succes ermee. Jeroen, Rijdt succes met de komkommers. dit gaat wel aan. En doe ik hem bedankt voor het advies. Advies? Ik verkeer veel met komkommers. Ilpendam.
daar lijkt Amsterdam, daar lijkt Purmerend, Ilpendam ertussenin. En toen zeiden we door weer, dit is toch net Friesland? Nee, dat klopt. Maar we zijn hier voor Mirjam Manders. En je weet je wat, dat is Talita van Baas Boppenbaas. En mijn hart ging goed iets zien. Daar ben ik dan, bij Mirjam Manders. Kom eens bij me. En geen blom, maar daar kan je wel mee aankomen. Rijt, kom binnen, lief. Nou. Hoe is het? Nou, Ja, daar staan we dan. in mijn keuken. In die keuken. Ja. Smoek, ja. Hartstikke leuk. Nou, met lekkere dingen allemaal. Ik ben benieuwd. En, maar ja, ik wil eerst even weten hoe het maar die is. Goed? Ja? Ja. Is het druk? Ja, ik heb wel een heftig jaar gehad, zeg maar. Ik heb 2007 was een beetje veel van het goede. Van alles hele hoge pieken en nogal diepe dalen. Maar, Is dat negatief? Klinkt een beetje diep? negatief. Ja. Klinkt een beetje negatief. Ja, dat was het even ook. Ik heb tijdens de première, dat was 19 oktober, De première van? van Baas Boppenbaas de Oké. revue. Oh, dat weet ik. Ja. Was mijn moeder heel ziek. Die werd net geopereerd voor de tweede keer. Oh. En dat was heel heftig. Dat heeft wel een soort invloed op alles. Ja, want ze konden natuurlijk niet bij zijn bij de première. Dat was niet leuk. Nee. En ja, het was heel heftig. Ik ging weg. Ze lag aan slangen en toestanden. En dan maar bellen en hopen dat ze wat kan zeggen of niet. En, Ja. Dus dat was heel heftig. En de première was heel leuk. Ging heel goed. Heel mooie recensies. De Oké. ontdekking van de avond. Daar doe je het dan voor, of niet? Nou. Ze is goed in die vel. Ja, absoluut. Want we gaan je het iets lekkers kleed te maken. En het is je het vegetarisch, hè, mensen. Want we gaan lekkere dingen. Zeg even maar mee, hoe de schouders. Kom eens nou, dat hoeft je niet uitlezen mee, want daar hebben we het al gewoon. Wat gaan we daarvan maken? Een lekkere komkommersap. En komkommersap is natuurlijk, ja, ik heb een heel soort ding met wan. Wij maken een warme komkommersap. Maar Simmons is stikker lekker, hè? Want ik heb een lekkere koude komkommersap maken. Dus het kan alle kanten op. Nou, en dan hebben we als haardgerecht, hebben we ik wat vegetarisch. Dan maken we van lumpia vellen. Maken we lumpia's natuurlijk. En dan doen we een lekkere groentevulling in. Wietlof, champignonsjes, siepeltjes, butteltje, courgettejes, een beetje knoflook, wat paprika. Tje, Mirjam. Ja. Eventjes die baltjes zou u draaien. Dat is natuurlijk even een monnikenwerkje, maar... Dat Moet ken jij- al die dat moet komkommers. toch... Nou ja, we hadden er nog. Ja, Hoe net al een keer, maar dit is voor garnituur in de sap. En dan snij ik even knoflook en pan even warm en dan Oké, lekkere nou dan dingetjes. doe ik even mijn haar vast, goed? Of wil Oh, je soep nee. met haar? Nee, doe maar zonder. Zonder, oké, Doe dan zo. ga ik er even een staartje Even in zien hoe gooien. dat stiert, hè? Ja. Ja, moet jij zeggen wat goed is, hè? Dit is wel goed. Ja? Ja, dit ziet er goed uit. Oké, is het Dit kennen we, hè? Nou. Dit kennen we. Oké. Dit kennen we. Ja, goed. Nou, dan ga ik aan de hand. Ik splits vast die aaien. Ja. En... Want dat moet ik even, want ik heb die aai, dat aaiwiet, dat bewaar ik. Wat ga je met het eiwit doen? Nou, dat heb ik haast nodig voor die lumpiaatjes, om die lumpiaatjes maar te Dicht plakken. te plakken, ja. Ja. En die derde die gebruik ik voor het binden van de sap. Oké. En koken zelfs ik een soort tussen of net? Ja, ik vind Best het een heel beetje leuk. een freak. Nou, best wel. Ik zie je wel spullen hingen, hij heeft mooie mesten en hij heeft leuke mooie pannen. Is dat is een hobby dus? Ja. En ik ben ook meestal het haasje wat betreft verjaardagen, want dan moet ik altijd taartjes bakken. Taartjes bakken. Ja, ik ben van de brownies of de appeltaart. Dus meestal ben ik wel Dat is wel in actie, in de in de keuken te keuken, ja. vinden. Wij doen ondertussen even wat olie in de pan, net al tevoren, heel beetje. Wat voor olie? Nou, ik heb een beetje flauw, dat is gewoon olijfolie, maar het is net zo belangrijk. Niet belangrijk. Ik heb hier dan komkommer, nou, het maakt het net zo uit hoe ze hem snijdt, dus het gewoon uiteraard mais, kiel en al. En lekker grof snijden, want we gaan het eerst toch pureren. Dus het maakt het net uit, naast die vandaag. Dit is voor de mooie. Ja, dat is voor de mooi. Dat doen we in de sap. Ondertussen ga ik natuurlijk ik al eventjes de siepeltjes erin doen en de knoflook. En we gaan nou nog komkommer. Dus dat moet je een beetje glazig worden laten. En dan kan nou de komkommer er gewoon bij.
En ik blijf gewoon doorgaan met Doe die draait bolletjes. eerst maar even terug met die bolletjes, Ja. want ik ga een heel soort nodig. Dit zetten we gewoon aan en het vuur maar een beetje hegen. En lekker vegetarisch sapje. Al het room mag erbij? Ja. Dan komt de Pernod erbij. Dat is anijssmaak. En ja, dan mast voorzichtig maar wezen, want hoe blinder als het er vol in doet, dan Ja, is is het niet niet goed. lekker. Dus doe nou even voorzichtig, of hou de vinger ervoor, of doe het maar een dopje, maar net te volle, hè, want hoe blinder. Nou, ik doe de 2 dopjes in. Zo. Hoe skint uitzitten? Dat is dus eigenlijk 3, hè? Het ging, Zwaar. ging hard. Maar even de bouillon er even op je. Boeien. Romers laten zeker. Nou, nee, want dit lieten we helemaal stikken sieren. En dan doen we de staafmixer er doorheen. Dan maken we hem nog 7. En dan als laatste Dan erin. is het, ja. Want jongens, Schiften. je zit er de eieren in. En als je dat dus warm wil laten, dan wordt het roerij. Dat mag je dan net meer sieren. Dus eerst kapot sieren, pureren, 7, remmen erbij en lekker maatje. Haha, wat jij doet. En dan hak ik de 7 erbij. Kom maar, kom maar. Kom maar. Nou, hier maar terug. Je sugar wel, de bloed alleen maar wat drap bloed roer. Roer er maar helemaal terug met de ballenkant van de lepel. Sure. Moet En nou voelen. doen we de remmen erbij. Dan gebruiken we deze bolletjes die Sto snijdt heeft, die gebruiken we als garnituur erin. Die hietensap erop. En ik ging heel aan rieten, Mirjam. Dus ik heb wel zin in een kopje sap. Ja, goed plan. Zullen we dat waar? Kom maar op. Met die sop. Kom maar op, maar de sap. Ja. Een goed glas rosé er altijd in. Proost. Of net? Ja. Mirjam, du bent je geboren in Ilpendam of net? Nee. Wel snel komen wonen, maar ik ben gemaakt en geboren in Amsterdam. Ah, Thorbeckenplein, daar ben ik gemaakt. bij het Rembrandtsplein. Heel goed. Oké, Nou, en toen? toen ben ik de modevakschool gaan doen na de MAVO. Want ik Ja. dacht, dat is leuk. En die heb ik heel braaf afgemaakt. En daardoor, ja, dan moet je natuurlijk modeshows lopen. Dan moet je zelf allemaal je collectie maken. En op die manier ben ik steeds meer modellenwerk gaan doen eigenlijk. En mijn liefde ging toch wel uit naar lingerie. Bijna elke man zijn liefde waarschijnlijk ook. Maar Dat verbaast me niks. nee, maar ik vond het leuker dan gewone confectie. Dus vandaar dat ik het liefste met lingerie dingen wilde doen. Oké. Dus ben ik ook in een lingeriezaak gaan werken. Maar toen ben ik ook shows gaan lopen, omdat ik heel vaak op beurs was. Ik heb ook vertegenwoordiging in de lingerie gedaan. En ja, toen dacht ik, wacht, met die camera, dat is toch wel heel leuk. En toen ben ik in Westenwind gaan spelen, een gastrol. En daar ontmoette ik meneer De Jong. Oké. En zo is het allemaal Daar is gekomen. Steven ontmoet. Ja, Oké. want hij regisseerde toen voor Westenwind. Oké. Dat is body double. Ja. Wat is een body double? Nou, een bodydouble in Nederland... Wat dubbel haar zelfs. Hier komt het verhaal. Nee, in Nederland heb je het in principe ook wel, maar niet zo erg als dat in Amerika bijvoorbeeld is. Ik was de bodydouble van Patricia Velasquez. Zo. Ja, prachtige dame. Prachtige dame. Maar ik had toevallig dezelfde huidskleur, dezelfde haarkleur, dezelfde lengte. Dus ik was echt de perfecte dubbel, zeg maar, voor haar. Maar alles waar haar gezicht niet in te zien is, dat ben ik. Lumpia's. Dan denk je bij jezelf. Dat wordt hem net. Dat haal je uit een vriesvak waar en dat soort dingen. Niet Mij maakt je dat zelfs en het is net zo moeilijk. Het is net zo moeilijk. Maar bij de mij Chinees. maar eens even zien wat er al keer ingeet. Mirjam, als toen nou even de champignons snijdt en nou, dat is Ja, ik doe het even anders, goed? zei jij dat? Dan doe ik de witlof en dan maak ik een saus van frisse paprika's en heb mooi vis en net schattig. Ik vind ze heel lief. Vis en net mooi. Ik vind een leuk oorbelletjes. Ja, dat ben leuk hoor wel, maar weet ik niet en nog maar zien. Oké. Die verhaal ik altijd.
wietlof. En die gaan we mooie reepjes snijden. En dat mag je mooi in de lengte snijden, net te fijn, want anders wordt het smots. En dan beginnen we eerst maar eventjes met het maken van de vulling van de lumpia. Want dat moet koud worden. En dan wordt ja, als dat warm, je kan dat net verpakken, want ja, dan begint die lumpia film te smelten vanzelf. Dus dat ken je. Dan giet je dat slietjager. Makkelijk schoonmaken. Ja, voor die dingen eraf lappen. ja, nee, hartstikke leuk. Beetje olie erin, net te volle. Beetje. En je begint altijd met een siepeltje en een beetje knoflook. En denk erom, dat mag net bruin kleur letten, dat mag een beetje zwitten. Dus als die olie al begint te dampen, dan zeggen ze, nee, het is al te heet, dat is te leuk. Dat mag je net aan. Dus even om en om, door de pannen. De champignonsjes. Mooi. Ik heb de siepeltjes hebben geleerd. Nou doen we eerst even de knop doen, we maken het nou even nou, hè, de vulling. Dus een beetje die geperste knoflook erin. En de champignons is even, oh ja, net alles hè. Die erin. Champignonsjes erin. De paprika, die in week al snijden. Mooi in blokjes erbij. Alles maar erop. Paprikaatjes. Wortel. Worteltjes erin. Ja, lekker zoet. Dan hebben we de courgettes, die doen we er ook bij. Nou, dan krijg je echt een lekkere vulling. Maar het moet een royale vulling wezen. En last but not least de witlof. Alles erin. En nou lekker even Husselen. En als we nou deze lekker onzwitten laten, hanteer dan nog eventjes de pepermolen en de zoutmolen. U zegt ook. U roept, wij draaien. Ja, draai maar eventjes. Ja, samen. Eventjes het zout erop. Allee, on. Hey, Ja, we draaien maar even. nou, heerlijk. Het is steeds pittiger. Ja, vegetarisch Heel pittig. zijn, het is een pittig frommels. Alles bedoeld. Shut up! Shut! Mirjam! Ja, je wilde toch een zoutrandje? Ja, krokant zoutrandje. Verschrikkelijk! Hier, niet piepen, gewoon een schepje erbij. Heb ik een skaaltje? Ja. Ik ben er helemaal ouw! Hier, gewoon weg. Het kan net ooit wezen dat jou thuis, ik was een ongeluk jongen, hè, maar de zaaibus. Dus dan moet je er één ding aan denken, net het doorheen scheppen, maar deze maar eventjes nou. En zij is klaar. En deze aan de kant. Eén ding is zeker, er zit zout in. Jawel, hè? Ja. Zoet ik zout wezen? Vast wel. Doe zelfs even. Nee, ik durf niet meer. Ja hoor, Ja, lekker ja. Oké, eigenlijk is het goed hoor. deze is, ja, hij is prima. Maar wat we nou doen, we doen er nog een beetje cheese erop. Ja. En dat is lekker. Oude kaas, hè? Oude cheese. Shit. Dan strooien we die oude cheese er even doorheen. En nou moet je het even omdenken, want dan waren het net te lang meer, dus krijg je al weer tritjes. Deze even omsluiten. Die moet omsluiten. Oh, maar ze is ook een vaak, maar ze is ook kras. Ja, lekker. Maar het moet eerst afkoelen, toch? Dit koelen we au. En dan pakken we zaast niet. Lumpia's. Nou, deze velden die kan je zakkepen die lezen in de vriezer. Als je hem denken mast dat als je loshelst, dat is dat net te betieren. Dus het is satin, Ja. ons droegt het helemaal uit. Je lijst het zo als een soort dropje lijst het wel. Dan hebben we hier die eiwitten. En dan strikken we dus de kanten op deze manier in. Zo. Alleen de hoekjes. Dan pakken we de vulling. En die lijst in de midden. Het was kip, dat is een hoofdgerecht, hè? Kan ik er wel een beetje meer in. En dan was het even een modeltje aan. Dus eerst even een beetje een modeltje al vormpjes aan. Dan pak je deze. Die lijst er oerheen. En dan druk je hem hier even aan. En dan maak je nou het vormpje vast. En dan komt die. Die komt er zo in. Die komt er zo in. Nou pak je nog een beetje eiwit. Dan strik je hem hier eventjes aan. En dan rolt je hem helemaal
mooi als een lumpiaatje op. En goed eromheen. Zo. En Nou, mooi. klaar. Nou doe. Lumpiaatjes bakken, nou dat kan je natuurlijk in de frituur doen, maar dat kan ik heel handig even van een pannen die je op het vuur zetten. Maar erin om te denken dat het natuurlijk net weer te heet is, dat de walm eraan komt. Ik net goed, maar als je het lumpiaatje erin lezen en het begint direct al een beetje te sudderen eromheen, dan kan je wel zien, dan is het klaar. En dan een beetje mooi goudbruin om en om bakken. En dat maakt er een minuut of jou in, dan is dit klaar. En dat jij ik wil, want de vulling die mag net te lang. Dan moet je natuurlijk nog even uitdreppen. En dan doe je even op het keukenpapier een beetje aandippen. En dan maak je ze even zien. Fantastisch. Daar hebben we de lumpia. Een beetje krokant bakt, even een tros snijden, een beetje ries erbij en een paprikaatje erbij voor de garnering. En dit is een vast gereerde paprikasaus. Ik vond het heel leuk dat je er was en het ruikt heerlijk, dus ik geloof dat ik gewoon maar ga beginnen. Ben je lekker die? Maar je bent altijd welkom. Dus als je denkt, ik wil nog een keer in jouw keuken Zeker. komen. Kom. Doe maar.